heeft net dus straks al een stukje gezongen bij de kerk. Heel gezellig, leuk liedje. Kijk zo meteen maar even hoe leuk het eruit ziet. We zijn weer live op locatie bij de Infiorata in Montefiore. Wat is eigenlijk de Infiorata in Montefiore? Kijk eens even, het is de gezelligheid voor heel Montefiore. Echt iedereen, maar ook echt iedereen is er. Het hele dorp loopt los. Iedereen is er, heel gezellig. Kijk, ook voor jong en klein. Het loopt allemaal rond, het is 2 uur straks bijna. Al die kindjes lopen hier nog rond, fantastisch. We gaan nu even verder kijken of het nog een beetje opschiet. Want Jim geloof ik, die is nog helemaal niet bezig. Die loopt alleen maar rondjes. Dus we gaan nu even kijken op de locatie van Jim of die ook al een beetje opschiet. We gaan gewoon naar kijken. Tot zo. We zijn er weer. Die moet nog een aanstuk hier, geloof ik. Een uurtje of 2, 3. Dus wij lopen gewoon verder. Kom gewoon. Ja, we zijn er weer. Echt in de plek van Jim. Laten we eens even kijken. Jim is er niet. Jim is heel goed jetloper. Hij is dus niet aan het werk. Waarom is hij aan het werk? Om het de andere plekken doen. De ouders zijn druk. Vriendjes van Jim. We gaan even Jim opzoeken. Girls be looking like damn fly. I pimp to the beat, walking down the street in my new freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out.